Dankjewel. Wat fijn dat jullie er allemaal zijn. Goedenavond, welkom bij Lubach. Mijn naam is Arjen. De Tweede Kamer is terug van reces. En er is een gekke situatie ontstaan in Den Haag. Want NSC is natuurlijk uit het kabinet gestapt. En dus moeten de VVD en de BBB allemaal nieuwe ministers en staatssecretarissen gaan zoeken om die gaten op te vullen. Nou, de BBB heeft gisteravond 3 namen bekendgemaakt. Laten we eens even kijken. We beginnen met onze nieuwe minister van Binnenlandse Zaken. Want we weten natuurlijk allemaal, hè, de vorige minister van Binnenlandse Zaken was... ...250 mensen zitten hier, maar oké. Judith Uitermark, heel goed, ja. En de nieuwe minister van Binnenlandse Zaken is Frank Rijkaard. Dat is ook een voetballer! Oh! Zelfde naam, maar dan met een T. Sorry, ik moet hier even doorheen. Ik moet hier doorheen, maar ik ben niet de enige. Ik denk dat mensen wel even 2 keer moesten knipperen toen ze die kop zagen. Want iedereen las opeens... Frank Rijkaard wordt minister van Binnenlandse Zaken. Ja, inderdaad. Dus, Het gaat om Frank Rijkaard. Niet de bekende voetballer, maar een gedeputeerde uit Zuid-Holland. Dan een bekende naam, maar niet de bekende voetballer. Maar hij is wel Frank Rijkaard. Frank Rijkaard naar Den Haag. Voor de duidelijkheid, het blijkt een andere Frank Rijkaard te zijn. Ja, het is een andere Frank Rijkaard, namelijk deze. Maar dat heb je gewoon soms, hè, dat mensen dezelfde naam hebben. Mijn schoonmaker heet Marco van Basten. Dat is in het begin even gek, maar later staat hij je wc te poetsen. En dan denk je, ja, Marco van Basten staat mijn wc te poetsen. Nou en, dat kan gewoon. Wat ik wel zielig vind voor Frank Rijkaard, als hij zichzelf googelt, dan zegt Google... bedoelde je Frank Rijkaard met een D? Hoe kut is het als Google je bestaan ontkent, toch? Die weet alles. Maar goed, ik wens Frank Rijkaard heel veel succes. Jongens, dit is niet de goede foto, hè? Hé, dit is mijn schoonmaker. Hey. Nou ja, oké, we gaan door. Want we hebben ook een nieuwe staatssecretaris van Fiscaliteit, Eugène Heijnen. En dat is ook wel grappig, want die heeft dan weer bijna dezelfde naam als onze minister van Financiën, Eelco Heijnen. Dus je hebt nu Eugène Heijnen en Eelco Heijnen. Een E-Heijnen en nog een E-Heijnen. Dus eigenlijk 2 Heijnen. Even een ezelsbruggetje. Eugène Heijnen, Fiscaliteit. Eelco Heijnen, Financiën. Dus Heijnen, Fiscaliteit. Heijnen, Financiën. Hij fi en hij fi. Hoe je het ook kan onthouden is Financieelco en Fiscaligienne. Hebben jullie dat? Financieelco en Fiscaligienne. Nou, de nieuwe BBB-minister van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap dan, dat is Gauke Moes. En dat is grappig, want die heeft dan weer dezelfde naam als niemand ooit. Maar hij is een gedeputeerde van de provincie Groningen. En daar werd vorig jaar een regenboogzebrapad beklad met hakenkruis. En Moes sprak zich toen duidelijk uit met een tweet. Zo werkt polarisatie. Jammer. Van beide kanten jammer. Dus jammer van die hakenkruisen, maar ook jammer van dat regenboogzebrapad. Ja, dat had ik zelf heel erg bij het dagboek van Anne Frank. Wat een polariserend boek, toch? Meid, zoek nou toch gewoon die verbinding. Nou, okay. Een leuk feitje trouwens. Weet je waar Gauke Moes als minister straks ook voor verantwoordelijk voor is? Gelijke rechten LHBTIQ+-personen. Dus ja, dat is jammer. Voor beide kanten jammer. Absoluut jammer. Dan gaan we naar de VVD. De VVD heeft vanavond ook hun namen bekendgemaakt. Zoals David van Weel, hier links. Die gaat naar Buitenlandse Zaken. En oud-Kamerlid Voort van Oosten gaat naar Justitie. En zo te zien heeft hij ook zoiets van... Ik heb er zin in. Nou. Er is trouwens ook een kabinetslid dat niet vervangen hoeft te worden. Want iedereen dacht dus dat alle NSC-bewindslieden waren opgestapt. Maar gisteravond zag ik dat Sandra Palmen toch blijft als staatssecretaris van Toeslagen. En echt iedereen was verrast. Zelfs NSC wist van niks. Dus dat is haar eigen partij dus. Die zaten gewoon lekker met z'n allen solidair vanuit Den Haag in de bus naar huis. Want de wielen van de bus zijn opgestapt. En toen dachten ze ineens... hé, waar is Sandra eigenlijk? Sandra? Hallo? Dus, maar NSC was not amused dat Palme in het kabinet bleef. En vandaag zegt de Palme haar NSC-lidmaatschap op.
waardoor ze nu doorgaat als partijloos demissionair staatssecretaris. En die hadden we nog niet, dus dat is leuk. Nog meer NSC-nieuws. Nicolien van Vroonhoven stopt als politicus. Want de NSC-leden stemden haar van plek 2 naar plek 4 op de kandidatenlijst. En dat is pijnlijk voor haar. Maar ik denk ook, bij NSC zijn dat allebei onverkiesbare plaatsen. Dus, maar... En dat ze stopt is toch wel verrassend. Want eerder zei ze nog dat ze wel de Kamer in wilde. En dat was ook al verrassend. Want daarvoor had ze nog gezegd dat ze juist niet wilde. Maar oké, prima. Nu is het dus definitief geen Nicolien meer. We gaan afscheid nemen van een politicus die... Hallo, met Arjen? Hey, Nicolien. Oh. Toch wel? Oh, nou. Nou, wat leuk. Oké. Ja, nee. Dank, ja, doei. Ze is terug op de lijst. Oké. Nou. Ja, toch? Gaat hard bij NSC. Voorlopig zitten we dus met Arjen. Met Arjen? Nicolien? Nee, snap ik. Nee, oké. Ja, ik geef het door. Toch niet. Toch niet. Toch niet. Maar goed, voorlopig gaan we dus... ja. Nu moet je echt kappen, Nicolien. Oh, Marco. Hi. Ja. En volgens mij in het gootsteenkastje gewoon. Oh, echt? Wat leuk. Oké. Ja, doei. Mijn schoonmaker wordt minister van Zorg. Krankzinnig. Dit is de politiek van nu. Oké. En dan, lieve Leute, nog even iets anders. Vorig seizoen maakte ik mij druk over de studie Duits. Misschien weet je dat nog. Steeds minder mensen willen nog Duits studeren. En ik vond dat zorgwekkend, want de Duitse cultuur is prachtig. De films van Arnold Schwarzenegger, de boeken van Hermann Koch. En ook voor onze economie is het heel belangrijk dat er genoeg mensen Duits kunnen. En in Utrecht ging het zelfs zo slecht met de studie Duits dat ze de opleiding wilden opdoeken. Het verdwijnen van de studie Duits, dat zou verschrikkelijk zijn, dus dat kon ik niet laten gebeuren. En toen deed ik deze oproep. Dus schrijf je in voor een studie Duits. En om even aan te geven dat ik het echt belangrijk vind, beloof ik. Als er in Utrecht meer dan 10 aanmeldingen zijn, voor 1 mei dus, betalen wij voor alle studenten Duits het bier tijdens de introductieweek. Ja, dat was goed nieuws voor Nederland en slecht nieuws voor RTL, want het is gelukt. Er hebben zich 20 studenten ingeschreven voor de studie Duits in Utrecht. Echt waar. 20. Goedemorgen zeg. 20. Nou, en dat betekent dus... Bier, ja. Hè? Een man, een woord. Hè? Belofte maakt Schultenbrouw. Dus ik ben naar Utrecht gegaan. Ik ben hier in Utrecht, in het stamcafé van de studie Duits. En de studenten komen er bijna aan, dus ik ga hem alvast verstoppen. Dat jullie met zoveel zijn. Ik ga iets korts tegen jullie zeggen. Zijn jullie er klaar voor? Ja! Okay. Grüße, meine deutsche Freunde. Herzlichen Glückwunsch zu Ihrer Entscheidung für das Studium in der deutschen Sprache und Kultur. Es ist natürlich immer ein großer... es ist sehr wichtig, um das... jullie moeten die taal natuurlijk nog leren, dus puur in jullie belang doen we het even in het Nederlands. Ik wens jullie allemaal een heel fijn studiejaar. Bedankt alvast voor het redden van onze economie. Jullie hebben dus allemaal bier verdiend, maar zoals professor Dr. Warsteiner ooit zei... Genieß, aber trink mit Kameraden. Dat is een grap die niet helemaal werkt in het Duits. Maar oké, dat had hij niet in de gaten, omdat hij te veel zoop. Dus doe dat nou niet. Tot slot nog auf Deutsch. Lass uns hier mit der ganzen Gesellschaft auf das neue akademische Jahr die Gläser so in die Höhe stecken und dann aufeinander stoßen und so klingen. Und wie sagt man das auf Deutsch? Super! Precies. Santé. Oké, wie wil er een biertje? Het zijn al echte studenten, hè? Alsjeblieft. Oké,
Oké, nou, we gaan hier nog even door. Terug naar de studio.